Hallo, welkom bij les 6 van de Dutch Survival Kit. In deze les leer je over eten en drinken praten. In les 9 leer je in een restaurant of café bestellen. In Nederland eten de meeste mensen 3 maaltijden: het ontbijt, de lunch en het avondeten. Alles wat je verder eet is een tussendoortje. Ontbijten en lunchen zijn ook verba. Voor het avondeten gebruiken we eten als verbum. Dus als mijn kinderen vragen: wat eten we vandaag? Dan bedoelen ze met het avondeten. De basissmaken zijn zoet, zuur, bitter en zout. Zout eten noemen we ook vaak hartig. Dus chips en kaas zijn hartig en koekjes en snoep zijn zout. Wat vind je lekker? Lekker is een heel Nederlands woord. Je kan het zeggen over eten en drinken, maar ook over het weer of over je vakantie en zelfs over mensen. Maar dan is het wel seksueel getint, dus kijk daarmee uit. Je kunt op verschillende manieren praten over eten en drinken. Positief kun je zeggen: het is lekker, heerlijk, zalig, verrukkelijk, goddelijk. Neutraal zijn: het is oké, het gaat wel, ja, wel prima. Negatief is niet zo lekker, niet echt mijn ding, moi. In veel boeken staat ook vies, maar dat is heel erg negatief om over eten en drinken te zeggen. Dat kan je dus beter niet doen. In het algemeen kan je de combinatie houden van gebruiken. Ik hou van spaghetti. Ik hou van wijn. Of negatief met niet. Ik hou niet van koffie. Iets milder is: ik hou niet zo van spruitjes. Eten is een verbum in een zin als: ik eet een appel of wij eten vaak Italiaans. Maar het kan ook een substantief zijn in: wat vind jij lekker eten? Of India's eten heeft vaak veel specerijen. Drinken is alleen een verbum. Ik drink koffie. Het substantief is de drank of het drankje. Over drankjes praten we vaak in de diminutief. Je zet dan je of tje aan het eind van een woord. In een café drink je een wijntje of een biertje. Dat is niet altijd een klein glas. Ook een halve liter bier kan een biertje zijn. Als je bezoek hebt, kan je vragen: wil je iets drinken? Of iets directer: wat wil je drinken? Een antwoord kan zijn: cola graag of koffie alsjeblieft. Wat heb je in huis? Heb je iets fris? Wil je niets? Dan kan je zeggen: niets, dank je. Of ik hoef niets, bedankt. Dat was les 6. Je kan nu oefeningen maken op de website of naar de video van les 7 kijken. Doei!